Waar zit Sjane de Vilde en Annelies van der Brempt? Ja, daar zit ik. Ik hoor jullie al lichtelijk reageren. Wie is Sjana? Ik? Ja? En dan ben jij Annelies. Annelies van der Pies. Hoe oud ben je, Annelies? 18. 18? En wie heeft nou gemaild? Ik. Jij hebt gemaild? Ja. En waar heb je gemaild? Wel, ik zit samen met Annelies in de klas en wij hebben veel de slappe lach. En de leerkracht vroeg dat we onze lachins niet konden veranderen. Dus daarom doe ik keer zot en stuur een mail. Ja, dus want je wil je lach veranderen. Want we hebben even opnames laten maken. Hoe jullie gewoon op een doordeweekse dag op school... hoe jullie dan kunnen lachen. Let op, het ligt niet aan uw geluid, hoor, mensen. Het ligt niet aan uw toestel. Het ligt gewoon aan die twee meiden. Het lijkt wel of er een kreeft gekookt wordt. Dat is echt het geluid wat je maakt. Heb je al een leuk gerechtje besloten om te gaan maken met de kreeft? Wat gaat het worden? Bouillon staat al op. Dat heb je ook snel gedaan, zeg. Heerlijk. Nou, luister meiden. We hebben iemand uitgenodigd. Kom maar deze kant op. Dat is heel goed. Geef een hartelijk applaus. Sjana en Annelies. Hi, Sjana. Hi, Annelies. We hebben iemand uitgenodigd die alles weet van lachen. We hebben ook in België gezongen, helaas. We hebben een Vlaamse lachexpert. Die was helaas verhinderd. Dan hebben we een Nederlandse expert uitgenodigd. Geef een applaus. Hier is Miranda Middag. Welkom Miranda, fijn dat je bent. Dit zijn Sjana en Annelies. En Sjana en Annelies hebben een probleem met hun lach. Ik heb het gehoord. Jij hebt het gehoord. Ik kan er ook wat van, hè? Ja. Geef eerst een handje. Geef eerst een handje. Goeiedag, ik ben Miranda. Hi. Miranda. Nou is de bedoeling... Nou, ik pak even de microfoon, want ik heb gevoeld dat het een hele leuke tv gaat worden. Ja. Nou is de bedoeling... doe die, ja, sorry. Nou is de bedoeling... Het gaat niet meer goed komen, dit, hè? Nee. En die Wally! Zo! Ja. Goed, Ja, sorry. De laatste woord altijd. Kan je van zo'n lach afkomen? Want ik bedoel, ja, kan jij van je eigen lach afkomen? Is dat nodig? Nee, ik vind niet. Het staat enorm aan. Maar dit is wel, jij hebt echt een hele hoge Ze lach. hebben wel een probleem, hè? Heb ik gehoord. Ze hebben een probleem, Ze hebben ja. echt een probleem. Ja, ze hebben echt een probleem. Ja, ik hoorde het niet. Ja, althans, zij erkennen het probleem. Is dat zo, hè? Jij denkt dat je geen probleem hebt met die lach van je? Nee, ik vind het wel niet. Andere mensen misschien, maar nee. Daardoor ben ik dan bij jou weer. Dat is dan wel weer waar. Ja. Dus, ja. Vertel, kunnen we daar iets aan doen? Ja, Kan je je ja. lach veranderen? Wat is nou eigenlijk, hoe kan je je lach veranderen? Voor Annelies in Nou, ieder we geval. kunnen in ieder geval, wat we in ieder geval kunnen doen, is kijken of we kunnen het proberen. Ja. We kunnen wat lachjes oefenen als jullie willen, om te kijken, past dat misschien beter? Hè? En dan beslissen we daarna of het echt beter is of dat ze gewoon bij zichzelf blijven. Maar Annelies, Dus- zou je het gewoon normaal kunnen lachen geven? Nou, zal ik het even doen? Oh, sorry. Ja, Ja. natuurlijk. Nou, ik zeg niet zo hard lachen. Maar... Tik, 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 Meisjes tik, naar de lachen. afloop. Ja. Meisjes lachen. Bij de uitzending krijg ik hem, hè? Ja. We gaan gewoon even een lachje oefenen. We beginnen met iets met de ham, maar dan anders dan gewend. Dus gaan we dit doen bijvoorbeeld. Misschien is dat beter. Laten we gewoon eens... Dus nou, dat ging al mooi. Vond je niet? Nou, jij nog even. En dan even doorgaan, hè? Zo. Een andere. Want dit vind je niet echt, Het hè? lijkt iets mannelijker. Vind ik niet mooi. Vind ik niet mooi. Je wilt hem iets mannelijker hebben? Nee, het maakt niet. Dat is alsof je... We doen hem iets anders. We doen hem nou, nou, weet ik niet, maar in ieder geval naar binnen doen we hem. Hier naar binnen.
maar dat gaat het niet worden. Dan gaan we net doen alsof we heksjes zijn. Zeker. Dan gaan we eens kijken of dat werkt. De lachende heks. De lachende heks, daar komt hij, hè? Nee. Je maakt er geen vrienden mee, maar het klinkt heel erg leuk. Maar ja, Annelies, doet het minst mee. Nu even. Denk aan je ouders. Gaat-ie. Jij zit er niet in. Jij zit geblokkeerd. Jij wil niet meer hoog blijven, dat het glas springt waar jij komt. Doe jij je eigen nog een keer? Hoe lach je? Hoe lach jij? Oké, doe mij maar na. Lukt dat? Dat is beter, hè? We gooien gewoon lawaai erin. Ik kreeg net, doordat de buren zich storen aan ons gedrag op dit moment, van het nieuws. Maar even nog, zou je ze anders even mee kunnen nemen? Dat je even een half uurtje met ze gaat trainen? Oh, trainen, leuk. En dat we dan zo meteen kijken wat we kunnen er bereiken. gewonnen is. Zou je het leuk vinden? Dat je opeens... en dan kunnen we misschien een liedje van mij doen. Ik heb een lachliedje. Dat je dan meelacht op het refrein van het liedje. Als je lacht, lief kind, dan breekt de hemel open. Ja. Is dat niet Gaan we mooi? doen. Ja, die heb ik wel gehoord. Ik neem ze mee en dan gaan we... Maar we zien elkaar zo meteen terug. Geef ook applaus voor helemaal Annelies goed. en Sana en Miranda. Tot zometeen.